3, 2, 1. Here we go! Ik vind wel leuk dat het de allerbeste sport is. Ik vind softbal een speciale sport omdat ik slim en tactisch moet zijn. Honkbal is voor iedereen, kinderen en volwassenen, voor doven en slechtgehorenden, klein, groot, sterk, slap. Het maakt echt allemaal niet uit. Het is voor iedereen. Heb je ooit gedroomd van een sport vol actie, teamgeest en onvergetelijke momenten? Dan is het tijd om jezelf aan te sluiten bij de leukste honkbal- en softbalclub van Nederland. 3, 2, 1. Here we go! Word vandaag nog lid en maak deel uit van ons team.